Je ziet Limburgs kampioen en tevens Nederlands kampioen geworden vandaag. Vertel eens erover. Nou, het is dus gans erger. We zien vandaag op concours gegaan en dat is een boonskampioenschap. Hè. En helaas is het zo dat er verder geen tegenstand meer is. En vandaar dat we ook Limburgs en ook Nederlands kampioen zijn geworden. Het was een boonskampioenschap. Maar wie raar is het dan om te strijden zonder tegenstander? Ja goed, als Nemers tegen ons durft te strijden, dan vind ik dat ook prima. Wie is de avond gegaan vandaag? Ja, heel goed. We waren eigenlijk om 6 uur aan de beurt, het liep een beetje uit. En uiteindelijk, vrij snel de boel opgebouwd. En we hebben een half uur een concert gegeven in de Hanenhof in Geleen. En de jury heeft dus beloond met 91 punten, dus we waren 91. Ik weet het zelfs niet heel precies, dan moeten we vandaag even de juryrapporten nalezen. Maar 91,1 of zo. En we hebben 84 punten nodig om Nederlands kampioen te zien, zou ik het zo zeggen. En hoe zat je hier bij de kroeg in Offenberg, een feestje? Nog niet alleen vandaag. We hebben vandaag het concert of het concours gehad. We vieren dat nu nog even bij de perstal. Morgen om 2 uur komen we nog een keer terug en dan doen we nog een beetje dunnetjes over. Dus voorlopig hebben we nog even een feestje. Met wieveel man zit je eigenlijk op concours gegaan? We zijn met 38 personen op concours gegaan. Ik denk dat er nu een paar naar boete toe komen. Die hebben het in de gaten dat er hier gefilmd werd. Ze hebben het ook verdiend. Ze hebben heel hard gewerkt. Dus het is ook wel nodig dat er een feestje gevierd werd. Ik zou zeggen, maak het gezellig en tot het volgende feestje. Ja, dankjewel.